Wat is geloof voor jullie? Geloof? Jij zei dat in de auto daar straks heel mooi. Ja, ik weet niet meer exact wat ik toen gezegd heb, maar voor mij is dat sowieso het beantwoorden van het verlangen van onze ziel aan die roep van liefde van God. Wat is het voor jou, persoonlijk, concreet in jouw leven? Jouw geloof? De drager van mijn bestaan. Je zei zelfs op een bepaald moment, als ik me herinner, Ik was zo in het van mijn geloof maakt dat ik zelfs, ik zet dat voor mijn familie, ik zet dat voor mijn liefde, ik zet dat voor mijn relatie, ik zet dat voor alles. Ja, dat komt op de eerste plaats. Dus waar het met mij ook gebeurt, welke keuzes ik ook krijg, geloof in God, mijn geloof is voor mij belangrijker dan alles. God is mijn nummer uno. Dat is sowieso mijn eerste plaats als ik... En heb je in je leven al een moment gehad dat je echt dat bewust voelde van wauw, ik kies hier nu echt voor God, ondanks dit en dat, kies ik wat familie of een relatie, heb je dat heel bewust ervaren? Het moment dat je zoiets meemaakte in je leven, dat je echt zegt van ja, wauw, dit is een dilemma en ik kies voor God. Ik heb het wel al meegemaakt, ik kan niet direct de situatie, maar ik kan me op een manier wel mijn gevoel terughalen. Dat ik weet dat ik heel emotioneel was, dat ik echt heb moeten huilen, omdat ik kan niet direct de situatie terugschetsen, maar dat ik effectief het gevoel had van hoe mooi is het eigenlijk, van dat je op die manier het geloof kunt gaan beleven, dat je voor God kiest en dat je ook beseft van dat hij er is voor je. Want God is voor mij ook, hij is ook mijn vader, weet je. Hij is de vader van u, van hem, hij is onze vader. Hij is iemand die ook de vader is van mijn vader. En dat maakt voor mij dat hij nog veel meer kan dichter bij mij staan dan mijn ouders zou kunnen. Dat hij eigenlijk die eerste plaats krijgt, omdat hij onze papa is, van ons allemaal. En een papa... En waar is je moeder? Waar is je moeder? Moeder Maria. Oké, moeder Maria. En Rona, geloof voor jou? Ik geloof niet gemakkelijk iets op. Ook als ik iets lees of iets zie, ik geloof niet zo gemakkelijk. En als je dan geloof in het goddelijke is voor mij een oneindig vertrouwen. Ja. Dus dat is voor mij het geloven in het goddelijke, ik vertrouw dat. Ik vertrouw dat dat weer juist is. En wat heb je dat moet weer uitkomen? Dat vertrouwen, of heb je daaraan gewerkt, of was dat er gewoon altijd? Ik heb het leren ontdekken wat ik al wist, want eigenlijk weet we alles. En beyond the mind, dus verder dan aan dat denken, zit een diep weten. Maar dat zit weg achter al dat denken. Dus eigenlijk moeten we al die lagen wegwerken, om eigenlijk niet meer te denken dat hij dat heel mentaal complex stil te leggen en dan kom je bij een diep weten. En eigenlijk, God is eigenlijk bijna ook een diep weten, het is oké. En vandaar dat ik nu zo blij ben de laatste jaren dat de wetenschap daar ook bij komt. Van ja, dat doe ik net zo, dat is perfect. Dat draait en kikken en dan gaat hier een verdwijning en dat komt nieuw en dan een overstroming en dan een ontploffing en dan dat zit zo. En hoe heb je dat ontdekt, dat die wetenschap? Dus je zegt eigenlijk, er is goed nieuws, de wetenschap maakt een opening. Ja, ook een universiteit in Londen die in één keer de lightbody eigenlijk bijna uitlegt, dat ze zeggen, de vierde dimensie moet dan hier ergens gaan zoeken, dat zit hier rond jou. Dus in één keer kun je overschakelen naar andere dimensies. De wetenschap, hè? Maar de wetenschap kan ook nooit alles gaan weten, want er is zoveel dat de wetenschap niet kan vatten. Want ik heb ook het gevoel dat hoe meer ik juist weet, hoe meer dat ik niks weet. En dat is juist het mooie. En dan kom je, dus als ze heel dat atomair stelsel, zou ik maar zeggen, dan komen ze erbij van, oei, verder kunnen we niet. Nu moeten we zoeken verder dan de mind. En dan beginnen we. En is de wetenschap daar al? Ja. Verder dan hij denkt, wat ik... dat is goed nieuws, ja. Wat ik bewonder is, ze willen nog niet populair zijn, ze uiten zich nog niet in het grote publiek, ze komen nog niet op televisie, maar ze zijn dus fantastisch bezig. Maar ze zijn heel discreet te onderzoeken aan het doen. En die ook dus zien dus dat ze nu bij dat komen, als we dat hier allemaal onderzocht hebben, hier hoe zit dat in elkaar, komen ze bij van, ja wacht, er is nog iets dat wij niet weten.
En dat komen ze niet bij. Ze moeten zich daaraan overgeven, aan die, het is mooi. Sinds wanneer is dat? Er zijn er al heel veel jaren, maar laten we zeggen de laatste 5 jaar wordt het heel intens. Maar nu, volgens mij gaan ze nu echt naar buiten beginnen komen. Ze zijn heel voorzichtig om, ze hebben allemaal nog een job in de universiteit en Ja, hoe ik het ervaar is dat er toch soms nog heel veel, dat de wetenschap toch nog heel angstig is, het grootste deel. Het grootste deel die zich niet verdiept heeft erin nog. Ja. Die nog puur, Bang voor verandering. Ik ben heel abstract begonnen, ook met kunst en dingen, heel abstract. Hoe abstracter, hoe liever. Maar ik voelde gisteren met mijn ontmoeting met China dat ik ook veel concreter geworden ben. Ja. Dus en nu, ik ben daar begonnen en nu ben ik hier. Maar je hebt mensen die hier beginnen en daar eindigen. Ja. Doet er niet toe, iedereen volgt zijn weg, maar we komen allemaal elkaar tegen en dat is vlakbij. Dat vind ik ook zo mooi, we hebben elk onze eigen weg die we afleggen en toch is er één bestelling voor ons allemaal. Het is maar één geheel. God, de liefde zelf is die bestelling en dat vind ik zo mooi. En de liefde die zal ons altijd die kracht ook geven om vol te houden, want het komt geen eind aan. Het is niet de schepping, het is de schepping. Het zal dus blijven. En we gaan altijd de juiste dingen doen en de juiste... En je zegt net van, die gaan, het is heel nabij. Het komt echt. Het is daarmee ook dat we moeten dus mensen stimuleren die dat ook naar buiten brengen. Dus niet het extreme een of het ander, maar dingen zoals change, ook de dingen samenbrengen. Dus niet verdedigen, dus eigenlijk het aanreiken. dat we die non-dualiteit beginnen zien. Er is geen dualiteit. Dus we hebben allemaal zijn we een beetje verschillend, maar er is geen dualiteit tussen ons. Als we allemaal puur het zelf zijn, onze unieke individualiteit, kan het alleen maar goed gaan. Want dan laat ik jou ook zijn, dan laat ik jou zijn. Dan kunnen we samen zijn, maar we moeten eerst zijn. Maar vele mensen weten nog niet wie ze zijn. Dat is het grote probleem, want dus daarvoor moet je naar binnen. Want je bent dus niet wie je denkt dat je bent. Ja, dus ik geloof ook heel hard dat je in de stilte kan ontdekken waar. Absoluut. Mediteer jij ook, Sabina, of bidden jij? Bidden. Maar misschien niet zo verdienen. Voor mij is het misschien is dat te persoonlijk, maar mag ik weten hoe jij bidt? Of het door je heen gaat, of wat je voelt? Ja, maar bij bidden dan kom ik echt tot die relatie met God. Voor mij betekent dan ook niet alleen een stilmaken, dat wordt stilmaken, maar dat komt ook bij dat ik in een relatie treed op dat moment met God. En wat voel je dan? Ik praat, dus ik vertel, ik kan het blokjes maken met God. Dus ik praat met God. Ik vertel van mijn problemen, ik vertel, ik ben dankbaar, maar gewoon, ik heb nood om met hem te praten. En dan maak ik het heel stil omdat ik wil luisteren. En op een of andere manier krijg ik altijd antwoord. God antwoord. En ik voel wat hij zegt en je moet het ook willen horen. Want veel mensen willen het gewoon niet weten of willen gewoon niet luisteren.